als mijn hart iets in de holle had, dan gebeurt het ik. Dus ja, wij gaan dus nou ja, dat ding in het huis staan. Nou, ik heb bij ons hart nog wat juffen staan, saus. En die heb ik maar wat oranje zetten. Ik kwam uit squallen, kwam ik thuis. En nou, dan staan opeens nou, ja, een aantal grote pelen in de tuin. Nou ja, maar de zin we eerst helemaal net zo van, wat doet hart nou je? En nou ja, ik zag vrezen jongens aan de etenstafel van ja, wat is dit? Ja, nou, dat is, ja, we zouden dan een tent huren van mijn feest. En ja, dit wordt de tent. Die ging ik zelf maken. En nou, mijn mama en ik hadden iets van, wat wordt dit? Toen ik het redde, vierde rakje eromheen en toen zei ik, hart jongen, dit wordt vet cool. Of ik verwachtte dat het helemaal niks zou worden natuurlijk. Maar de reacties die ik van vrienden en vriendinnen kreeg, dat vind ik natuurlijk wel hartstikke leuk. Dat hier wel weer eer van zijn werk. Dat is wel leuk dan wel, ja. Ze komen hier al hier op het feest. Ja, is dit nou de wigwam? En nou, let eens zien. En nou, toen werd het donker, dus dan zeggen ze de verlichting. Ja, dat kwam er extra mooi uit. En ja, gewoon van ja, is dit hem nou? En nou, wat leuk. En wat zit er volle werk in? Nou, mijn hart kwam ik al snel naar boeten om zijn verhaaltje te doen natuurlijk. Ja, ik hier een liet jonkje om het hier. En die zei van, doe haast het mooi maken. Maar er zitten nog 12 liedsegatjes in. Ik denk dat ik van de binnenkant naar een paar maat, maar. Ik ken eerst dat er mooie orten wil staan. Ja. Nou heb ik dus een idee voor artisan, want hij moet dus voort op een gegeven moment. Dus ik denk, nou, mooi voor een artisan, fikkie de dingen in de fik steken. Met de fik erin, hoor. Ik zei. Dat heeft me wat te maken. Dus ja, en dat doet er dan maar dat ik sekstje wil. Dus, maar ik dacht eerst van dit is helemaal niks. En nou dit je er uiteindelijk zit, ben ik er toch wel heel erg blij mee. Nou ja, en nu is ze 16 hier en hier vannacht had ze een feestje houden. En het weer knalfeest.